Volgende berichten van mijn vrouw. Toen ik 2 weken geleden uit de gevangenis ontsnapt ben ik lekker op vakantie gegaan. Naar Taiwan. Of een van die andere landen. Dat heeft me goed bevallen. Ik ga het vliegtuig pakken en ik ben land op een vliegveld. En er staan een hoop vliegtuigen, er zijn een hoop mensen, een hoop te doen. Wie daar. Ik had toen meerdere dagen op het zwembadlijn op een soort stoel, een soort lichtstoel. En de vrouwen daar hebben me ontzettend goed behandeld. Ze hebben me een hoop bier, jong. Ze gingen van me staan met verschillende soorten bier. En daarna gingen ze met me naar bed. Dat is gewoon in dat loon. Maar het kan ook een oorloon worden. Daar ben ik net meer helemaal wist van. Want het was mijn eerste keer in Taiwan. En ik moet zeggen, het was een hele ervaring. En ik wou dat het bij weer is. Maar eigenlijk hoop dat ik ben net. Mijn hotelkamer was 20 vierkante meter. Dus die een bed, een nachtkastje en het was stoel. Op een van die stoelen hang ik mijn kleren op. En het raam broekte ik om naar buiten te zien. Naar buiten wie meer dingen te zien. Een zwembad. Een hoop heel negen en bier met spleiden en bier. En een soort blauwe loft, wat ik net verkeerd is. Op een gegeven moment ben je het geld op. Het geld hier ik van een gemeenterekening. Mijn oneindig saldo. Je hebt er beroep van maken. Jetro zal ik wel flink in de schulden komen, want dan kun je nog één keer net zomaar geld pinnen. En dat houdt een keer op. En dan moest het maar ombetalen. Als het net van die is. Dan werkt het straks. En het wist toen weg. Maar goed, daar hebben we het later wel over. Ik ben nu in Duitsland. En ik ben onderwijs naar huis. Naar Harkema. En ik denk dat op mijn Mercedes die ik leend heb. Dat die me z'n 4 brengen wil, dat ik morgen weer thuis ben. Ik hoop dat het goed gaat met de 21 bij. En maar de borst ben. En maar Benny. Die eerste heeft mijn beste vriend. Maar die er op een gegeven moment vertrouw ik met mijn beste vriendin. Ja, dat is minder mooi. Maar goed, dat er net aan. We zien elkaar hopelijk morgen. En dan gaan we het er aan over. Hey, pop. Tutjes. Hoi. Oh ja, ik moet nog eens zeggen dat in Taiwan ik een vrouwtje moeder heb. Die zit nou naast me. Maar dat hebben we mooi en hoor. Ik hoop dat dit voor die geen probleem is. Hoi.